Op 1 december wist LJODK in eigen huis in een spannend duel met 23-21 te winnen van Dalto. Maar na 12 wedstrijden staat Dalto boven LJODK op een ranglist. Winst in Driebergen zou de gedieksters dan weer voorbij het Dalto helpen kennen. Maar het is Dalto wat het beste de startlokken komt. Jelle Steenbeek tekent voor een 3-2 voorsprong. Maar in de ren van de eerste helte komt LJODK knap weer om. Erwin Zwart tekent voor de eerste voorsprong Alve Tolve. En bij het skoft stiert het tredje gelijk en kan het alle kanten uit. Maar in de tweede helte is er wat bij LJODK hackert. De bal wollen er net meer in, liekers nou bij André Zwart. En aan de andere kant wordt er dankbaar van profiteren. Het is Jelle Steenbeek die het bijzonder op dreef is en hier al zijn 8e treffer produceert. 18-15 is dan de voorsprong en dat liep het nog in te helpen voor de ploeg van Jan-Sjoerd Pool. Maar het gaat groeit en groeit. En bij LJODK, ja, daar zit het gewoon echt net mee. Zelfs de lietse kansjes achter de koer, normaal haast een 100% scoren, gaan nou echt mis. En dat betekent dat Dalto hier een hele wichtige slag slaat in de strijd tegen degradatie. Want ze winnen met 29-21. Dalto kan weer wat ademen en LJODK kan aan de bak. Dit was gewoon een hele belangrijke pot. Ik bedoel, ja, als we hadden gewonnen dan hadden we boven Dalto gestaan. En nu staan ze 3 punten los van ons. En het is beneden heel erg spannend. Ik bedoel, we willen gewoon voor plek nummer 8 gaan. Ja, en dat zal de komende 2 weken zal dat heel belangrijk worden. En deze was ook belangrijk, maar goed, we gaan verder.